Mooi fort. Maar ja, Onze hobby is RC en dat betekent dus radiografische modelbouwboorden. Die wij eigenlijk hoofdzakelijk alle zelf bouwen. Ik had toen we begonnen ben, toen waren we met 3 man. En dat waren 3 vrienden. Die het alle 3 bij een verschillende oren vereniging zitten. Werd het wat rommelen. En toen zeiden we, nou, dan beginnen we van jezelf. En inmiddels is dat 18 man worden. Gewoon een leuke, hechte vriendengroep worden. en hoe maakt de meesten het zien? Ben je nou in Burgum, achter het politiebureau in de 4 verdwanen? Ja, hoe vaak doe je hem soms? Is dat wekelijks? Of? Nou, wekelijks zaten we bij de Semmerij nog eens vakantietijd. Dus dan hebben we geen vaarshows. Dus dan gaan we naar een bepaalde locatie waar we denken van, nou, daar zullen we mooi varken kennen van een van de jongens, van de leden. Maar normaal gesproken, wij gaan ongeveer per jaar ongeveer een 15, 16 vaarshows. Dat ben op locatie, wedstrijd voor uitnodigen. Hoe lang varen je over het algemeen op zo'n midje? Nou, wij varen weer hier rond een uur of 12 en wij varen ongeveer tot een uur of 6 aan. Tot de emoties wat lager gaan en dan zitten we, nou oké, stopje we. Voor nou ben je hem dan wel in wat doorgezoet. Ja, we zijn nog wel even zoet. Als het water een beetje lekker bloedt, dan ben wij nog wel even bezig.